Ja, die ben in uw knauwske. We hadden fietsen achterop. En alles even weer een plakje lezen. Wij gaan op paard. We zijn naar Borger in Drenthe. En weekendje voort. Nou, tel weer even kostje weer om. Dat je mijn vlogje had. Dus laat die verrassen. Maar alles is klaar. En het is prachtig mooi water trouwens. Het belooft zelfs dit weekend snijden. Belooft het zelfs 24 graden om te worden. Dus helemaal goed. Nou, het is nog wel super waar. Ik sleep om gas. Want ik heb een hele gasfles. En ja, daar moet dus nog wel wat bij. Is die het, hè? Dus even naar dak om gas. Nou, de fietsjes staan achterop. En hij is er helemaal klaar voor. We gaan naar dak. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. Zo, fijn maar, we zijn er. Als je naar het gashokje naar stuurt. Want ik zit net dat ik eerlijk ben, dat stier was altijd. Maar dan ben je er. Nou, we zien weer op het parkeerplek, maar wel met lege gasflessen. Fijn maar doet het niet meer. En dat had een meisje mee opstaan natuurlijk, dus dat snap ik ook wel. Maar we doen ze weer in de auto. En dan op naar Dan Boord, maar daar moet ze zo gaan. Nou, we gaan ze binnen. Alleen nog, ik hier altijd van die, tenminste net altijd, ik ga beide. Ik ga zo'n hele kilo en zo'n 2 kilo fles. Maar die zo'n hele kilo die schijnt dat net meer in de handel is. Die gaat er helemaal uit. En dat is, ja, dus 10 kilo kan ik alleen, dat is een beetje margin om die in dat vak te krijgen in de knaus. Dus om die onder de aansluiting te prutsen. Dus dan is soms die zo'n hele kilo is dan wel lekker. En dan gaan ze alleen nog de 5 kilo gaan ze nog. Nou, dat zijn nou wat lietsere flesjes. Ik zie eens even zien. Ze zijn een hele stapel. Dus ja, daar staan dus de 5 kilo flesjes. Ja, die zijn nog een slag liter. Nou, dat is wel heel iets. Dus daar ben die een flesje van mij, dus die is zo'n hele kilo. Nou, hoe dan ook, we zijn in ieder geval weer red. Dus spul die in de auto en dan oei. En dan kun je voort. Zo, zu Hause. Boom. Nou, we zullen erin zetten.
Mooi, die zit. Dus dat is altijd wat, het is je wat nauwer. Met die flessen. En daarom is, wat ik zei, zo'n hele kiloflesje. Nou ja, die komt hier en daar. En dat is, soms krijgt hij wat behendiger. Maar goed, het past natuurlijk wel, want dat is er van maken. Nou, in ieder geval het moeilijkste is dingen. Nou, eens kijken. We gaan. De politie wilde net op, die bukt al weg. We gaan op naar Borger. Laters. Nou, wat minder. De politie is naar de receptie, dus we zullen zien. Wat? Met lopend een plakje ziekje. Oh, hier nou zit ik dan hier. En hier. En daar ik nou. Hoi. Nou? Ja, die komt daarop. Oh nee. Wat die daarop? Ja, dus het draait zo. Maar dit wordt lak. Ja, dat denk ik dan ook wel, ja. Dat is de hele dag zijn. Voor het nou komt beginnen, wat maakt dat ook uit? Huh? Ja, net. Dus dit broertje. Is dat ook wel mooi? Daar zit de bosmoeder gesmoten. Ja, Nou, hier. Heb je daar nog wel zetten? ja. Nou, we gaan daar staan, nummer 1. Het wint dat hier trouwens wel aardig. Je zit hier natuurlijk op een ruimte. Dus de vlagen die zit hier spannend. Nou, prachtig plakje toch? Die zullen hem we hoeven net een protometer meer. Die gaan daar staan. We hebben bedacht dat we daar de mooiste scène hebben. En als het bol of net is, dat zo mooi mannen. Stroomkabel en ziekie. En dan zie ik bij die oren dat er hier op het. Ja, zo. Daar is hij al.
net, denk ik. Daar zitten al die gebouwtjes. En klaar is klaar. Is het vertrouwd of maken we de helm op? Wat is dat? Vertrouwd bij mij. Oh ja, boem. Nee, valt er wat aan, hè? Nee jongen. Het is vaker brood. Hè? Dus, Oh, dan is het niet bang. ja, het is net de eerste keer. Daar heb ik echt zin in. Hier heb ik echt zin in. Ze zijn een kwart slagje eroverheen, hè? Je kan hem mooi zetten. Nou, is net fantastisch. Oh, shit. En wat dit ben hier, ja, tassen. Dat ga ik ook weer doen. Wat dat voor is. Nou, we zien je krijgt natuurlijk alleen, dus dat kun je ommelden. Oh, en ze zijn aangesloten bij ons. Nou, hier staat het. Oh, 2016 ben je dus ook al eens de winnaar geweest. Oh, dat weet ik misschien net vorig hier. Maar 2016 ken ik wel. Nu is het hallo. Ik had je niet eens zien zitten. Nou, je komt er niet op hoor. Nou, meisje woont net op een camera. Dus ik zei al tegen, ja, net iedereen vindt het leuk, hè? Nou ja, waarom niet, zei ze. Nou ja, ik zei doof bijvoorbeeld net, want toen was net op een camera. Dus nee, maar net als er net op rekenen had. Oh, nou ja, goed. Daarom zei ik ze, nou, soms is het beter als je er net op rekenen, want dan ben je des te natuurlijker, hoor. Dan stelt iedereen hem altijd om. Maar een keer fietsen en vanzelfsprekend, want hoor, dan hier met dit plakje net uitzag, hè. Maar de regering mag natuurlijk fietsen. Maar het is hier fantastisch. Ja, het waait hier een beetje, maar keurig onderhouden hier. Het gas is al je mooi strak. Helemaal goed. En dat wordt ook eten werken. Hallo. Ja, doen we het wel. Dat doe ik niet. Voor vrouwen. Hallo. Speak German? Een beetje, ja. Ja, ja. Habe ich dem Mann jetzt geholfen, hè? Ja, dat is de beste. Ja. Sprechen Sie Duits en dan vragen ze iets in het Engels. Mooi hè? Ja. Hij is een German. Ja, dat is Duits. Ja, maar hij is een German.
je die man wiederholen moest, dan mag je wel goed wiederholen, hè? Ja, maar German, dat is Duits. Nee, dat wel. Nou dan, wat is het verschil dan? Dat ik dat zei. Ja, maar dat... German, ik zeg net German en ik zeg... Nou. Goedemorgen. Snuggen. Het was heerlijk slepje. Het weer heerlijk rustig. Het is nu kwartier nu aan. Nou, de regering die staat onder douche. Maar lekker. En het sensje schijnt weer. Het belooft een prachtig mooi weekend te worden. Hè? La la la. Mooi hè. Nou, de stoeltjes kunnen in ieder geval naar boeten. Dus we hebben de bal opgehaald, we hebben ballen besteld. Oh, daar wint trouwens die tassen van, die ik juist zien laten hier. Die hong daarin om dat richtje. Nou, dat is dus voor de bal. Wat goed is, hebben wij nummer 1. Dus we hebben wat croissantjes, dat vind ik altijd wel lekker mooi. En maar we gaan eerst maar even ontbijten. Maar eerst even een beetje wakker worden. En de koffie zetten. Dus dat doen we eerst. Nou, we zitten weer op 20 minuten. Dus we maken weer een einde aan deze vlog. Bedankt voor het zien. En tot de volgende keer. Hè? Want dan ben we weer op paard. En vergeet net het toempje. Hè? En we rijden nou beneden. En oh ja, zet het beltje even aan. Dan krijg je een berichtje dat er weer een nieuwe vlog online is. En wat zijn we hier doen aan? Nou, de regering bepaalt natuurlijk. Dus dat we fietsen. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard.